Vrouw met een instructie. Het is Jolies Heij met IJ. Emancipatie, ja. Ja, hij is ook goed. Je gelijk halen, dat bepalen anderen, vind ik. Daarom wil ik de proef op de som nemen. Ik heb een drieluik geschreven over mijn visie op de nabije toekomst. En dan mag u als publiek over pakweg een jaar of 10 bepalen of ik mijn gelijk heb behaald. Dat kan ik niet meer meedoen misschien. Herinrichting. Er wordt een grootscheepse verbouwing van het moerasland op poten gezet, waarbij de waterwerken in het niet vallen. Klimaatoma's eisen als de voorvechters van verkoeling meer bomen in hoog omzoomde lanen, een grasmat op ieder dak, sprinklers op hittehotspots en het recht op schaduw voor iedereen. Bij overstromingen, uitklapbare palen onder woningen, jong en oud leert stel te lopen tegen natte voeten, stopcontacten op ooghoogte, waterzakken in de berging, betegelings-ontmoedigingsbeleid, extra bonus voor drassige gronden en regentonwaterverbruik. De kaasstolp over het land in de winter broeikas en in de zomer wilderig met klimop begroeid. We slaan de zomerhitte in donkere kelders op en de vrieskou onder de grond. Waaiende wieken maken de getijden stormproof. Elektronische vaantjes bepalen de windrichting. AI voorspelt de looproute van de wolf. Aan alles is gedacht. Onverwachte rampen hoeven niet te worden gevreesd. Wauw. Reëel luchtkasteel. Het regenmaken met orgonen al lang achterhaald door het wolkenzaaien met behulp van zilverjodide door vliegtuigen in de lucht verstrooid. Neerslag laten vallen aan de vooravond van een belangrijke parade. De droogte afroepen op Koningsdag. Radioactieve wolken op een veilige plek laten uitregenen. De vijand een nat pak bezorgen. Je kunt zelfs elkaars regen stelen. Dat leidt tot oorlog. Het is niet zonder risico op overstroming als riolen al dat water niet kunnen rondpompen. Als commerciële centra onderlopen is dat een loffelijk offer om de klimatologische dorte in de woestijn te verlichten en van oppervlaktes groene oases van zandvlaktes groene oases te maken. Het is een adembenemende innovatie van wildernis tot wilderig paradijs door ultiem watermanagement met regen op maat en op verzoek. The Line, geen science fiction, maar een urbane en verkwikkende streep door het barre land met kunstwolken door AI aangestuurd die gewassen laten groeien en de lucht doen huilen van geluk. Tranen als vloeibaar goud. Herinrichting 2. In transitie naar het contactloze worden de geesten rijp gemaakt voor al het hybride waar elektronisch voor staat. Rammelende schroefjes vervangen door blieps. Losse eindjes in de cloud aan elkaar gesoldeerd. Zonder handen op je fatbike over steriele snelwegen manoeuvreren. De auto met je virtuele gids naar de bestemming dirigeren. Je personal watcher bij openstaande bruggen, wegversperringen, files en andere calamiteiten door het bestaan niet te vermijden. Betalen met QR, want geld stinkt te zeer om aan te pakken. Toegang tot de basisbehoeftes via portals waarvoor een wachtwoord vereist, alleen met QR te verkrijgen en met smartphone te traceren. Alles wat gezegd voor de eeuwigheid vastgelegd in de hemel van het alziende internet dat tot in alle haarvaten het leefritme dicteert.
Daten via algoritmes en daar wordt je persoonlijke account al met de perfecte match gelinkt. Bevruchting klinisch door reageerbuisseks. Intimiteit via de webcam. Iedere overdracht wordt afgeschaft. De leraar is een hologram, zoals ook de barman, de conducteur en de buschauffeur. Poten rammen op het holodeck. Agressiemanagement in een speciaal hiervoor ontworpen programma. Tabak en drank als surrogaat uit de Replicator om de meest verstokte verslaafden te mindfucken, waarvoor een indicatie alleen met QR. Er ontstaat een nieuw digitaal lompenproletariaat van oude vandagen en laatste der off-grid Mohikanen. Wereldvreemde en gestoorde indianen, hongerig te leven, hunkerend naar contact. Jolies had mij gevraagd, als u haar vandaag al gelijk geeft, dan kunt u haar een biertje aanbieden. Ja, liever jenever hoor. Oh, jenever.